Zo'n waasje maar je meesken wel zonder afspraak winkelen. En daar winnen een prutte meesken wel ontdaan. Ook de winkeliers vernemen dit. Juist kunnen we het echt merken dat er ook qua toeristen weer wat meer op gang komt. En dan merken ze het ook aan de meesten dat de meesten het gewoon heel prettig vinden dat ze gewoon samen de winkel binnen kunnen en dat ze gewoon wat struinen kunnen. En dat gaan ze toch goed algemeen al hier heel erg mist. Wie wil het eventiert, hè? Zonder afspraak, gewoon eventjes snel heen. Ja, wat is daar dan zo fijn aan? Ja, geen idee. Het is gewoon, gewoon even het lekkere winkelje weer eventjes. Gewoon heerlijk omstruinen. Hebben we vrouwen nodig, hè? Dat ik gewoon zo. Dus ik denk, nou, maar het even heen. Ik kom krijg bij de brillenman bij en dan is het toch handig om een oorspraak te maken. Maar doe ik nou oorziek nou naar huis gaan, dan kan ik nog even sneupen. En vooral dat sneupen, dat hebben prutte meesken mest, denk ik. Ja, ik heb mijn werk wel, dus dat scheelt. Dus ik kan er toch wel uit. Maar even wat oors. Na een uur best wel ontdaan. Wie je hem er zelf weg ontdaan? Absoluut. Want ik voelde me eigenlijk helemaal geen winkelier meer. Ik voelde me een soort mijn veredelde webshop-achtig iets. En ik ben natuurlijk winkelier geworden om mijn meesten om te gaan en meesten adviseren mijn spullen. Maar ja, dat kon net en dat kan nou weer wel. Ik hoop dat alles straks weer gewoon alles weer normaal is. He? Dat je niet meer er overal over hoeft na te denken, zal ik maar zeggen. En, dus, en als het zulks mooi weer is, dan wil je ook wel even weer buiten. Ja, toch? Welke winkel stond er als eerste op uw lijstje? Hunkemuller. Ja, Hunkemuller en Zakenstoor en Dissy. Is het goed te doen qua maatregelen? Ja, prima. Ja. Meesten houden er in het algemeen ook al goed aan, hoe de afstand. En wie had dan het maximaal voor jou meesten in de winkel? Nou ja, komt er een vijfde in, dan vraag je gewoon aan de klant, wil je even geduld hebben? Nou, hoe het algemeen is dat geen probleem. Ze wachten even op het bankje hier, of ze zorgen nog correct even in de andere winkel en dan komen ze weer om.